geen net waarom. Ik krijg spook benauwd, dus ik denk aan wat ik die aan. Ik doe dat net nog rustig, ja. Slappe sek. Jouw mij die dolken. Ik denk dat het echt weer dat het een van de beste huwelijken is uit de theatergeschiedenis. Het thema van het stuk ligt besloten in een van de eerste zinnen van het stuk. In het Engels is het fair is foul, foul is fair. We hebben het vertaald als gave is gore en gore is gave. En het gaat over die twee kanten in ieder van ons. Het mooie en het lelijke, het goede en het kwaaie, het gave en het gore. Theater reizigt de komende tijd onder de vlaggen van Het Broest trok de provincie maar onder oren het stuk Macbeth van William Shakespeare. In het Fries vertaald trok Nienke Laverman en regisseert trok Ira Jutkovskaya. Net direct een fleurig stuk, maar vol prachtig van taal, beelden en heel mooi spelen. Macbeth gaat eigenlijk over oorlog en vrede. Of eigenlijk over twee kanten in ieder van ons en in de samenleving. Het begint met oorlog, met een gewelddadige oorlog. Shakespeare heeft ook 3 bestaande veldslagen in elkaar gevoegd. En op het moment dat aarde door bloed doordrenkt is, komen kwaaie krachten van de natuur uit aarde in mijn regie. En confronteren Macbeth met zijn diepste verlangen om koning te worden. En dat maakt innerlijke duivels in hem wakker. Dat kan hij niet meer weerstaan. En langzaam glijdt hij af, hij pleegt moord. Hij wordt koning, maar hij wil ook koning blijven. Dus hij gaat steeds verder en verder. De moorden gaat door. Zijn beste vriend wordt vermoord. Hij laat zelfs kinderen vermoorden. Tot het moment dat weer oorlog uitbarst. Dit keer tegen Macbeth. En hij weer overwonnen wordt. Zij is een verschrikkelijk ambitieuze vrouw. Ik denk dat zij heel veel verlangens en wensen en heel veel creativiteit en energie heeft. Maar ze kan het net kwijt. En dan krijgt ze op een gegeven moment bericht van... hey, ik heb een hele bijzondere vergissing gehad. En dan denkt ze... Nou is het voor mij, ik ga je helpen in wat stoofworst. Ik haal je het beste uit naar boven en ik ga je voor die terug het stof. En ik help die met wat stoof berikken worst. Ik heb het borstje weer. En ik weet hoe zwier het is om van het been te houden dat mijn molke drinkt. Maar ik zoe, wilst het mij in mijn gezicht laken, mijn spieren uit zijn weken toskvlees squat haar en hem de hasses in slijn haar als ik zo zwart hier als die. Wat als het misgaat? Als het misgiet. Ik heb bezocht om hem zo volle mogelijk dicht bij mezelf te houden. Dus het is... als het goed is, dan zou het Arnoldje die een beetje oors is als oors. Dat zou mijn rustig compliment zijn. Waarom sluist die ouw? En maak eens trieste waanbeelden te maat. Gedachten die sterren matten niet te jaren, maar had het zo gaan. Door soes geen acht slaan mat op zaken die dit om te keren binnen. Wat dien is dien. We hadden slang verwonnen, maar net deden. Hij is genezen en we zoen weer en zeer me kweerwilligers op een nij bedriegen met zijn gifttosken. Maar de vertaling van Nienke wie ik echt heel blied. Ze heeft het zo prachtig vertaald. Is daar een voorbeeld van jou in de tekst? Ja, welke net? Iemand die vrij in het begin van het stuk zit is... kom, tjokke nacht en zoeg je die vol, maar de smargste smook uit de hel. Nou ja, dat klinkt al geweldig. Kom neer een nacht en na je tere eeg van de dag ticht en verbrek, maar die bloedig en onzichtbare hand, de band met je lippen die mij in een wurggreep houden en squozen stikken. Nou ja, daar ken ik heel erg genieten van het neer een nacht na je tere eeg van de dag. Ja, dat gaat dus, voor mij wordt dat direct muzikaal. Binnenriem, alliteratie, ja. Het zit er al in. Ja, dat is natuurlijk leuk omdat er... dat er dan ik uit, maar dat wil dus ik maar het Fries. En dan heb ik die Nederlandse tekst ernaast en denk ja, dat is een heel oor musicaliteit. Ja, dat vind ik eigenlijk net zo. Ik zie vaak regisseren als koken. Je hebt veel ingrediënten, dus stop je bij elkaar. Je moet het goed afwegen wat je doet en hoe je op de juiste verhouding brengt. Je hebt je verhaal, je hebt je taal, je hebt personages, je hebt acteurs, je hebt decor, je hebt licht, je hebt kostuums, je hebt muziek. Je hebt je omgeving, je hebt je publiek, dat is ook een ingrediënt. Eigenlijk alle publiek wat naar een voorstelling gaat, dat zijn ook kunstenaars, want zij maken de voorstelling af. En die alle lagen bij elkaar, dat is de totaliteit van theater, van de voorstelling, wat het met elkaar brengt.
weet je zelf als acteur op een gegeven moment voor kiezen en misschien stoppen. Daarin tiest zij verder van, hey, ik ga nog eens een stap verder en nog eens een stap verder. En zo, dat dorst ik maar mijn koor, maar daar is eigenlijk een grote coaching om er nog meer een onderlaag op te zieken. En dat is heel bijzonder, hè, wat je bad is en vooral in deze productie. Want ik nog nooit en dat is dan mijn naam is trio, want ik werk hier heel close game met Nienke en heel close game met Ira. Maar de heeft soms aan een blik of aan een geloetje genoeg. Zij kan zo goed meesken lezen, dus ze weet ik wat een acteur nodig heeft. Ze leest een acteur heel goed. Dus ze stopt je als het net nodig is, net vol met informatie om te dingen te doen. Maar doe eens even een beetje van en ik weet wat ze bedoelt, hoe raar dat het is. Ik weet exact wat, ik heb er nooit zo meemaken. Voor de eerste in 15 jaar doe ik het nou, maar dat vind ik heel bijzonder. Wij werken heel goed gear. Ja, het is een rijkdom. Het is een echte rijkdom. Het is een rijkdom van poëzie. En daarin ook van vertaling van Nienke Laverman. Het is rijkdom van personages die heel gecompliceerd zijn. Heel interessant om mee te werken als regisseur. Maar ook voor acteurs heel interessant om mee te werken. En het is vooral een heel mooi en spannend verhaal. En dat is leuk, want als theatermaker zijn we toch allemaal verhalenvertellers. Macbeth speelt het komende weekend in Balk. Na je week in Drachten en Achlem. En daarna op een hele soort orenplakken in Friesland. Zoek voor meer informatie op www.triater.nl.